Leuk aan drummen. Ja, dus gewoon, je kunt alles erin kwijt. Je kunt met bij elk nummer meespelen, omdat het in elk nummer zit. En als je verveelt, kun je hier uren mee bezig zijn. Nou, drummen zijn niet iets wat heel veel mensen doen. Heel veel mensen gaan gitaar spelen. En ja, drummen was toch een beetje iets alternatiefs. En dus wat harder en daar hou ik ook van. Mijn inspiratie waren de drummen van Linkin Park. Die heb ik ook live gezien op Pinkpop. En vooral hij is ontzettend goed. En ik luister ook veel naar die band. Mam, ik ben weg, hè? Ja, bepaalde dingen die je moet kunnen en daarna kun je daar allemaal variaties op spelen. Zoals? Je hebt dan de paradiddle, daar waren we een paar weken geleden mee bezig. En dan de variatie daarop is rechts, links, rechts, rechts, links, links, rechts, links, rechts, rechts, links, links. Ik ben al 3 keer op Pinkpop geweest. Eerste jaar was met mijn vader alleen. En ja, dat was een hele leuke ervaring, dus zijn we daarna gewoon elk jaar weer gegaan. Ik ben vrij laat begonnen eigenlijk, een jaar of 16. En uiteindelijk heb ik conservatorium gedaan in Utrecht. Ben ik ook afgestudeerd. En ben tijdens mijn opleiding eigenlijk al begonnen met dit initiatief. Wat eigenlijk begonnen is als een drumschool in eerste instantie alleen. En vervolgens uitgebreid is met andere instrumenten. Drums, gitaar, basgitaar, toetsen, zang, bandcoaching, duolessen. Dus nu is het meer allesomvattend. Rack and play, opnemen en spelen. Te laat. Het voordeel van drummen ook is dat het is een goede agressietherapie is. En daarnaast is het ook nog heel erg goed voor je ontwikkeling. Ik kan het vooral niet helemaal goed uitleggen, maar het heeft met je linkerhelft van de hersenen te maken. Muzikanten worden ook wel gezien als de wat meer creatievelingen van het volk. Dus het zijn heel veel voordelen. Naast dat allemaal kan je ook nog eens met een clubje in een bandje gaan spelen en makkelijk nieuwe vrienden maken. Met z'n allen ergens naartoe gaan, naar een cafeetje gaan, daar spelen, lekker repeteren met z'n allen. Dus het is ook nog heel erg goed voor het sociale gebeuren.